ONS, hier verleden week de eerste nederlaag. En Harkema's Boys wachten nog altijd op de eerste oerwinning. Dus de belangen voor beide ploegen binnen Grut. In een reinerig stadion op Snits is het ONS wat de Boppeton viert. Maar hier de eerste mogelijkheid voor Ale de Boer. Maar ook Harkema's Boys gaat op jacht naar de treffer. 6e minuut van de wedstrijd. De voorzet en de kopbal van Heinz Boersma. En die had de pech dat het aluminium in paard stiert. Een aardig begin dus van deze zondigste derby. Maar ONS is wel degelijk in die beginfase de sterkere ploeg. Mooi paaske Koetie González op Sander van der Heijden. En die omspielt Jacob de Vries. En daar is dan de openingstreffer van Mark de Vries. Prachtig uitspelen. En de voorzet, ja, die is vanzelfs op maat. En Mark de Vries, die zet ONS op een verdiende voorsprong. We hadden dan goed 12 minuten spelen. En de vraag is dan, welke kant gaat het duel uit? Voor eerst is het voornamelijk ONS wat de klok slaat. En 4 minuten na de treffer Mark de Vries en die verprutst hier toch een hele grote mogelijkheid. Het ingrijpen die vanzelfs prima van Jacob de Vries. Maar je hier volle meer in zitten voor ONS. En er komen meer kansen. Sander van der Heijden, kan die de achterlijnen halen? Nee, die wordt onderbrutsen toch Reinder Slager. Ja, en daar wordt er net fleurig van. Jan Flap die zocht dan al dat Harkema's Boys nou en dan wat meer uit de schulp kroepen kan en wat gevaar stichten kan. Maar het is Heine Uldrichs, verleden weekend nog man van de wedstrijd, die het vizier net op scherp had. En zo geven we de tweede helft in met een heel iets verschil. 1-0 nog maar voor ONS. En Harkema's Boys vielt dat er wel meer te hellen is hier. Bakuna met de voorzet. Boersma leidt weer om en dan van heel dichtbij. Joël Wagenaar, de invaller. Hij verjeet hier te scoren, want dit wie een 100% kans. Een hele wichtige redding van Ale de Vries op de inzet van Joël Wagenaar. Maar Jan Flap, de trainer van ONS, zocht dat zijn ploeg onder druk leidt. En daar weer een grote mogelijkheid. Nou de kopkans voor Klaas Kotanus. Er hing het een goal in de loft. En op dat stuit zou een Liekense staan meer als Torjoch te wijzen. Want Harkema's Boys speelt het een stuk beter in de tweede helft. Waar we die bal veroveren. En dan, dit moment. De tackle van Heinz Boersma. En de rode kaart voor de spits van Harkema's Boys. Arnold Herder wordt hier onrekken. En de scheidsrechter zocht hier direct reed in. En dat betekent dat Harkema's Boys krijg als een weekend eerder weer met 10 man verder mat. Doe kon ze het hebben, want doe hellen ze nog een punt. Maar hoe is het nou in deze derby? Johnson Bakuna maakt het ruimte en daar staat clear Raymond Bolt voor de gelijkmaker. Nee, het is weer Alegeer de Vries die het reddend optreden kan en ONS in de wedstrijd houdt. En ONS komt er maar moeizaam uit, maar als ze druk komen is het gevaarlijk. Mark de Vries in inzet wordt keert op de doellijnen terug Jelmerslager. En dus kabbelt die wedstrijd naar de eindta en is het nog altijd net onmogelijk voor de boys om gelijk te maken. De voorzet hier van Joël Wagenaar die bereikt net in. En dan wordt het een moeilijk verhaal. We zitten in de laatste minuut. Sander van der Heijden, die zocht er. Martijn Rozenburg, kappen en in de kwarte hoeken. En dan is de wedstrijd definitief beslist. 2-0 in de laatste minuut terug Martijn Rozenburg. Ja, en daarmee krijgt ONS misschien wel wat te volle en Harkema's Boys wat te min. Maar daar meldt net in om vanzelfs. Maar het is nog net die, want Rozenburg pakt heel onverstandig echt nog een rode kaart. Een helemaal onnodige tackle levert Rozenburg de rode print op. En dat kan hem de wedstrijd in Ajax wel eens kostje. En zo eindigt deze derby in 2-0 voor ONS. En is het voor Harkema's Boys weer zoer.